In een van mijn vorige video's heb je kunnen zien dat ik niet de beste daytrader van Nederland ben. Shit. Nee! Ik heb weer niet goed nieuws. Weer is een trade verkeerd gegaan. €286,55 verlies. In die video heb ik beloofd dat ik meer kennis ging opdoen over daytraden. En dat heb ik gedaan, alleen nog lang niet genoeg. En tijdens deze zoektocht werd ik helemaal gek van alle advertenties. 50,000 in cash to see how you can potentially earn thousands of dollars every day. 1-op-1 coaching, videocursussen en veel te jonge gastjes in Dubai in veel te dure auto's. Millions and millions of dollars in the last 7 years. En zelfs op Nederlands niveau zijn dit soort advertenties te vinden. Zo kwam ik ook op deze Instagram pagina met de mooiste quotes die ik ooit heb gezien. Het kost €0 om te denken als een miljonair. Succes is geen toeval. Werk niet hard, werk slim. Het kost €0 om te denken. Huh? Alweer? Nou, nu heb ik dit misschien een beetje negatief belicht. Ik zeg niet dat het altijd zo is, maar het gaat mij meer om het volgende. Deze advertenties worden namelijk niet alleen aan mij weergegeven, maar ook aan andere mensen, waaronder kinderen. En zeg nou eerlijk, wie wil er nou niet overal ter wereld kunnen werken en een dure auto kopen? Mensen vallen daar gewoon voor. En door mijn vorige video heb ik echt heel veel reacties gekregen van mensen die mij eigenlijk een soort van waarschuwen voor deze business, omdat er heel veel oplichting is. Ook heb ik reacties gekregen van mensen die in het verleden heel veel geld zijn kwijtgeraakt door het daytraden. Nou, nu zeg ik echt niet dat alles een oplichting is, want dat is het natuurlijk niet. Maar iets wat ik vaak tegenkwam was betaalde WhatsApp groepen of Telegram groepen. Dit zijn signaalgroepen. En signaalgroepen zijn groepen waar je je kunt inkopen voor een bepaald bedrag per maand of eenmalig. En in die groepen worden daytrade signalen verstuurd. Meestal op de Forex-markt. Nou, even weer terug naar wat basiskennis. Wat is de Forex-markt ook alweer? De Forex-markt is de wisselkoersmarkt. Dus bijvoorbeeld de euro tegenover de Amerikaanse dollar. En wat deze groepen precies doen, is dat wanneer zij denken dat het een goed moment is om een trade, dus een koop- of een verkooporder te plaatsen, dan sturen ze een berichtje met daarin het volgende. Het wisselkoerspaar waarop je de trade moet maken en of het een koop- of verkooporder is. Het entry level, dus de koers waarop je het moet kopen of verkopen. Een stop-loss, als de koers deze waarde aantikt, dan sluit de order automatisch. Dit is om veel verlies te voorkomen. En een take profit. Zodra de koers deze waarde behaalt, dan sluit de order om je winst te innen. Dus eigenlijk plaats jij trades op iemands anders kennis. En als die kennis van die persoon heel goed is, ja, dan verdien je heel veel geld. Is die kennis slecht, ja, dan verlies je heel veel geld. En wat hieraan heel slecht is, is dat er geen eigen kennis bij komt kijken. Je bent letterlijk gewoon aan het gokken op iemands anders kennis. En dat is niet per se slecht, maar ik denk dat je veel beter je tijd en geld kunt investeren in kennis opdoen voor jezelf. Maar goed, voor deze video zet ik mijn eigen advies even aan de kant. Ik dacht, ik ga het volgende proberen. Ik zet €500 op een broker waarop ik mee kan handelen op de Forex-markt. Ik koop mijzelf in een daytrading signalengroep voor €230. En dan ga ik een week lang kijken of dit mij winst oplevert. In de tussentijd heb ik mij aangemeld voor een signalengroep voor €230. En als het goed is, worden morgenochtend rond 1:08 al de eerste signalen verstuurd. Goedemorgen, het is nu 7:15. En ik ga nu uit bed, want de eerste trades die kunnen elk moment binnenkomen. Terwijl ik nog onder de douche stond, kwam het allereerste signaal binnen op het euro-dollar paar. Na alles ingevuld te hebben is dan nu officieel de eerste trade geplaatst. Een paar minuten later kwamen er nog een paar andere signalen binnen en ook deze heb ik allemaal geplaatst. Later die ochtend stond mijn account in de plus, maar weer wat later is de eerste trade helaas met verlies gesloten. Daarna volgden ook een paar andere gesloten trades, helaas ook allemaal met verlies. Gedurende de dag besloot ik mijn lot size iets te verhogen en rond 8 uur 's avonds waren bijna alle trades gesloten. En helaas allemaal in de rode cijfertjes. In totaal heb ik €31,91 verlies gedraaid, dus niet echt een goede start van de week. Yeah, baby. Wonder if all my bad decisions get accounted in the algorithms. No statistician could dissuade me from my bigger vision. I know my occupation's quite an unlikely place in this world to occupy and talk about upon a daily basis. Wat ik mij nu net trouwens besef is dat er 3610 members in deze groep zitten. Een gemiddelde membership kost ongeveer €230 in deze groep. Dus als ik dat ga berekenen,
Dat betekent dat deze groep 830.000 euro heeft verdiend met deze groep. Als mijn berekeningen goed zijn. Als iedereen die 230 euro heeft betaald. Ik denk het wel, want volgens mij was dat het goedkoopste lidmaatschap. Dat is bijna 1 miljoen euro. Nou, nu snap ik eerlijk gezegd ook hoe al die mensen aan die dure auto's komen en altijd op vakantie zijn. Dat is echt niet door het daytraden. Dat komt echt puur omdat ze cursussen verkopen. Het is inmiddels donderdag 1:30 en ik dacht ik ga jullie even weer een update geven hoe het ervoor staat met de trades. Op dit moment staan er nog een aantal trades open en zoals je kan zien is mijn huidige balans, dus met de trades die nog openstaan, nu 485 euro. Dat betekent dat als ik alle trades zou sluiten die nu openstaan, ik ongeveer 490 euro heb. En dat betekent weer dat ik in totaal nog maar 10 euro verlies zou hebben. Nou, vanochtend zijn er een aantal trades gesloten. 3 negatief, 2 positief. Met die positieve trades heb ik ook daadwerkelijk best nog wel wat winst gepakt. Eentje van 38,5 euro en eentje van ruim 21 euro. Overal sta ik vandaag op 35,45 euro winst. Nou, ik ben blij dat dat getal plus is en niet min. En ik hoop eigenlijk dat ik vandaag of morgen op een eindsaldo van 500 euro kom. Het liefst heb ik natuurlijk winst, maar ik ben eigenlijk al lang blij als ik mijn geld terugkrijg. Want de eerste paar dagen zag ik het echt somber in. Ik had namelijk best wel veel verlies en ik dacht, oh shit, dit gaat me 500 euro kosten. Oh ja, iedereen. Het is vrijdag. Wat een week was dit, zeg. Alle trades zijn inmiddels gesloten. Vandaag waren dat er maar liefst 7 stuks. En ik heb goed nieuws over vandaag, want we hebben de dag afgesloten met winst. 4 trades zijn positief geëindigd en 3 negatief. En in totaal hebben we vandaag een winst van 13,50 euro. Ik denk dat het in het echt veel zwaarder is dan het op dit filmpje misschien lijkt. Want als we het geld even achterwege laten, dus ongeacht ik nou in totaal verlies of winst heb gedraaid, is dit best wel zwaar. En is dit eigenlijk niet zo heel chill om te doen. Want je moet constant op je mobiel letten. Elke keer als er een notificatie gaat, dan ren je naar je mobiel en probeer een trade te plaatsen. Ik stond soms zelfs onder de douche en moest ik onder de douche vandaan komen. Of was ik aan het wandelen met een goede vriend van mij en moest ik tijdens ons gesprek snel een trade plaatsen. En dat is gewoon niet chill om te doen. En als ik dan een trade had geplaatst, was ik letterlijk de hele dag aan het controleren of ik winst of verlies had op die trade. Maar genoeg bullshit, we gaan naar het eindresultaat toe. Mijn account staat nu op 476,15 euro. En dat betekent dus dat ik 23,85 euro verlies heb gedraaid deze week. Dus conclusie, helemaal kut. Weer een daytrading experiment. Dat is gefaald. Maar ik vind het nog wel heel erg interessant. Dus ik ben mij nog wel aan het verdiepen in de theorie. En ik hoop binnenkort daar een video over te kunnen maken. En gelukkig heb ik 450 euro verdiend met de vorige daytrade video. Zoals jullie weten gaat dat geld weer gewoon terug in dit YouTube kanaal. Ik heb hele vette dingen gepland voor 2021. Dus als jij dat niet wil missen en je bent nog niet geabonneerd, zorg dan even dat je op die abonneerknop drukt. En ben je al wel geabonneerd, dan zou ik het heel erg waarderen als je een blauw duimpje achterlaat. In de beschrijving staat ook een linkje naar de leukste Discord groep van Nederland. Wil je nou contact met mij of met andere mensen, join die dan zeker. Nogmaals bedankt voor het kijken van deze video. En ik hoop jullie snel weer te zien. Adios.